Welkom bij HEMA Klantenservice. Dit gesprek kan worden opgenomen voor kwaliteitscontrole en trainingsdoeleinden. Om ervoor te zorgen dat onze medewerkers een hoogwaardig serviceniveau bieden en indien nodig een case opnieuw kunnen beluisteren, worden alle telefoongesprekken opgenomen en veilig opgeslagen voor een periode van 2 jaar. Welkom bij de klantenservice van Albert Heijn. De inhoud van dit gesprek wordt vastgelegd bij de gegevens die we over je hebben en kan gebruikt worden voor trainings- en analysedoeleinden. Welkom bij KPN. Dit gesprek kan worden opgenomen en omgezet naar tekst ter verbetering van onze dienstverlening. Nou, dit gesprek kan worden opgenomen voor trainingsdoeleinden. Hoe vaak heb je die zin al niet gehoord? Ik heb ooit gehoord dat deze gesprekken niet alleen voor trainingsdoeleinden worden gebruikt, maar ook om artificial intelligence modellen te trainen. En ik ga dit zo meteen voorleggen aan Dr. Kiet Troeng, universitair hoofddocent aan de Universiteit van Twente. Maar eerst even de uitleg. Bijna elke keer als jij een klantenservice belt, wordt het gesprek opgenomen. Je kunt er vaak ook niet onderuit, tenzij je ophangt. Je weet ook niet of dat je wordt opgenomen, want het gesprek kan worden opgenomen. Veel vragen dus. Nou, ik zat een tijdje terug in een training en de docent zei: je denkt toch niet dat een leidinggevende met de klantenservice medewerkers samen gaat zitten, samen naast elkaar, om al die opgenomen gesprekken terug te gaan luisteren. Die opnames worden heel ergens anders voor gebruikt. Die opnames worden gebruikt om AI-modellen te trainen, om jouw emotie te leren kennen. Dus hoe bel je naar dat bedrijf? Boos, kwaad, enthousiast, verdrietig, alles kan. Het AI-model herkent jouw emotie op basis van al die opgenomen gesprekken en stuurt jou vervolgens door naar de medewerker die het beste met die emotie om kan gaan. En ja, die uitspraak van die docent die bleef hangen bij mij. En dat moest ik uitzoeken. Daarom heb ik Kiet Troeng gevraagd of dat waar is. Luister maar mee. Ik ben Kiet Troeng. Ik ben universitair hoofddocent bij Universiteit Twente, bij de Human Media Interaction Group. En ik werk aan alles wat te maken heeft met spraak- of stemtechnologie. En met name op het gebied wat we dan noemen paralinguïstiek. Dus dat gaat meer over hoe je iets zegt, als aanvulling op wat je zegt. Dus dan moet je denken aan dingen als emotieherkenning, of het kunnen detecteren hoe een gesprek verloopt. Zijn we met elkaar in sync? Zitten we op één lijn met elkaar? Is het gesprek, verloopt het op een prettige manier of niet? Dus eigenlijk dat soort dingen. Dus alles wat je een beetje tussen de zinnen, lijntjes hoort. En wat niet met de woorden zelf te maken heeft. Uiteindelijk het doel is inderdaad om de technologie voor te ontwikkelen, om dat soort dingen te kunnen detecteren. Om daar bijvoorbeeld conversationele agents voor te maken, of robots die kunnen omgaan met de staat van de gebruiker. Dus als de gebruiker bijvoorbeeld wat gefrustreerd is of wat geïrriteerd is, dan zou de agent daarop moeten kunnen reageren. Dus dat is het uiteindelijke doel inderdaad, omdat we dat automatisch kunnen oppikken. Oké, maar nu is natuurlijk de vraag, gebeurt dat al als ik nu een klantenservice bel? Of dat al gebeurt, weet ik niet. Dus ik zou het wel vervelend vinden als bedrijven zeggen van we gebruiken het voor trainingsdoeleinden. En dat ze het dan ook nog voor AI-doeleinden gebruiken. Maar ik weet wel, dus voor het ontwikkelen, trainen van zo'n agent of de AI-technologie, heb je heel veel data nodig. Je hebt die spontane emoties nodig. En waar komen die spontane emoties vaak voor? Dan kan ik me voorstellen dat in zo'n klantcontactcenter dat heel vaak voorkomt. En dan wil je die gesprekken opnemen om dan die AI-technologie te kunnen trainen. Zou het nou kunnen dat ik over een tijdje een klantenservice bel en dat ik dan dus geen persoon meer aan de lijn krijg, maar een robot? Ja, dat zou kunnen. In Amerika zijn er video's verschenen van Google bijvoorbeeld, waarbij je een afspraak kunt maken bij een kapper. En die kapster, dat blijkt gewoon een machine te zijn. Let's listen.
how can I help you? Hi, I'm calling to book a women's haircut for a client. I'm looking for something on May 3rd. Sure, give me 1 second. Sure, what time are you looking for around? At 12 p.m. Ik weet in Californië, geloof ik, is ook de wet, staat in de wet dat je moet weten of je met een machine of met een mens praat. Over een paar jaar zou het zo kunnen zijn dat je inderdaad met een bot een afspraak maakt. Oké, we zitten nu dus, als ik het goed begrijp, midden in de ontwikkeling van deze techniek. Ja. Is het ook mogelijk om te voorspellen wanneer wij te maken krijgen met gesprekken waarvan we eigenlijk niet meer weten of dat het nou echt of nep is? Ja, volgens mij verschijnen er nu al best vaak filmpjes op YouTube, op tv, van gesprekken die eigenlijk niet echt plaats hebben gevonden. Dus het is er al wel. En ik denk dat de politiek daar ook een rol in moet spelen. Want het is best gevaarlijke technologie. En het is best leuk dat we af en toe die filmpjes zien en zo. Van, Trump heeft iets gezegd of Obama heeft iets gezegd. Of je ziet Rutte op tv iets zeggen wat hij eigenlijk niet gezegd heeft. Dat is allemaal best grappig. Maar ja, daar zitten natuurlijk ook gevaren aan. Ik denk dat we wel moeten nadenken over wat zijn de gevaren en tot hoe ver wil je gaan? De wereld van AI kan dus best schimmig zijn, want je weet niet wat echt is en wat niet op dit moment. Nou, gelukkig kun je het nu vaak nog wel horen wanneer je bijvoorbeeld probeert een vrij gesprek aan te gaan, zoals Kiet ook zegt. Maar wordt een model extreem getraind op één taak, dan hoor je het verschil tussen een computer en een mens eigenlijk niet. De wet die zou dit verschil dus moeten gaan aangeven. En dan zou je bijvoorbeeld over een paar jaar dus de zin krijgen uit jouw telefoon: dit gesprek kan worden opgenomen voor trainingsdoeleinden en om jouw stem en emotie te herkennen om je zo goed mogelijk te helpen. Trouwens, ik sprak laatst iemand die jaren bij de klantenservice gewerkt heeft en hij gaf aan dat hij ze nu en dan wel met zijn leidinggevende ging zitten om gesprekken terug te luisteren en te kijken hoe hij het beter zou kunnen doen. Trainingsdoeleinden dus. Dat is toch wel fijn om te weten. Nou, check weetjedatokweer.nl voor meer informatie. Daar kun je ook lid worden, net als de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt. Ook bedankt voor het kijken, want ik zie je graag in de volgende.